De glans- en vroegsperiode leidt intussen weer achter us en het voorjaar liep het haast om een hoeken te komen. Maar hoe had de haatgladheidsbestrijding van de gemeente Noord-Eerst en Dantemediel de Aron Oorlwieken belibben? Wij zochten hem op. Jongens, vind ik machtig. Nou? Ik bedoel, sneeuwscouwen, dat is in feite het mooiste wat er is. Als je hoe het scoubord op en het sneeuwvloert meters voort, dat vinden ze machtig werk. En op zich dat ik gewoon. En als je het in de macht hebt, is dat ook wel een vertrouwd gevoel. Om alle gladens voor te wijzen is het Sint-Wurg een speciaal systeem wat online voor de gladheidsbestrijders te bereiken is. Lustra leidt uit hoe dat correct zit. Vroeger moesten de strooileiders, dat ben de meesten die bepalen wanneer de straatjes eruit gingen. Die moesten aan hier op tijd van bed, die moesten de kleren aan en gingen de slag om en zeggen dat het glad weer. Nu hebben we 4 meldpunten verspreid door de gemeente Noord-Eerst en Dantemediel. En daardoor kunnen we dan op zien wat de wegdektemperaturen binnen is, wat de luchttemperatuur is het dik wierd, is het dik droeg. En dan kun je ook zien of er nou zout op het dik leidt. Dus dan kun je achter de computer een grote inschatting maken van of het glad wordt, ja of nee. Verder hebben we met Weerplaza kunnen we altijd een beroep op doen op die meteoroloog. En dat is uit van jongens, het tanker om met 12 uur, dan komt er een ezel bij jongen. Dan kun je daarop anticiperen. En om de dieken bereidbaar te houden tijdens de Aron Vroostperiode, wordt er nogal wat zout over de dieken strooid. Ik denk dat we tussen de 240 en 220 ton verstrooid hebben. We gaan ook een gearwerking met provincie Friesland. Dus we kennen gebruik maken van het depot in Dokkum. Natuurlijk is en bloot het onmogelijk om alle stritten voor een dagelijks kind te krijgen. Daar is dan ook een standaard strooiplan en het is skipperen richting de Gouden Middenwei. Want je moet er natuurlijk ook om de kosten tinken blijven. Als je alle wegen optimaal bestrijdt, moest je gewoon 6 keer zoveel materieel hebben. Dus we zorgen dat alle dorpen ontsluiten binnen en dat we de hoofdroutes eerst kunnen krijgen. Hebben we de hoofdroutes kunnen, dan pakken we de dorpen op zich. Zodoende proberen we dat iedereen van hier maar komen kan op een vertrouwde wijze.